veel te warm. Morgen. Goedemorgen. Warm. Ja. Ja. Morgen. Dag meneer. En wie is het? Ja, met mij is het goed. Wie is het met u? Ja, rond en gezond. Ja. Morgen. Hoi. Moet je er veel voor doen om dat te onderhouden? Ja. Ja? We moeten in ieder geval, ja, heel veel eten. En vooral vers. Vis? Ja, vers. Kibbeling. Oh, wacht. En kniet. Hebben we elkaar al eens ontmoet? Ja, en dingen naar bergen te bleed. Een hoedeleer. De hoedeleer. Ik kijk dus je de hoedeleer. Hoi. Nogmaals, zullen we erbij gaan zitten? Ja, kom, zet ik. Ja, legendarische Nou, luister, de uitzending. vrouw is niet van de komen zitten. Maar ze betalen kriegen, de politie, kunnen Ja. er lang genoeg zitten. Wieso? Wordt je gezocht dan? Ja, Ja. de kibbelingen was inderdaad, wat mij betreft, een legendarische uitzending. Zeker ook toen op een gegeven moment die mevrouw langskwam en de jongen was hem de oren goed. En dan gaf hij een rij om de oren. Hè. Godsamme. Ja, dat wordt wel leuk hè. Dat wordt wel leuk. Hé, maar nee, de manier of ander. Maar ik heb laatst nog ergens gehuurd dat je weer terugverhuisd wordt naar Maastricht. Verbonden nummer 1, ja. Verbonden nummer 1. Mijn vrouw die had heel veel dingen, weet dat heimwee. Ik ben daar niks aan janken. Ja, wat is er dan weer? Maar dat was toch maar een zoals de Pruisen zeggen, een katzensprong van Weet door je- naar heen. Ja, maar de kinderen, er is niks in de buurt, de wet niks. Gewoon vreemd. Dus de kinderen zijn op Maastricht halen, maar Maastricht niet uit, in dit geval, Ja, ja. de partner. Kijk met wat het is, baas. Ik ben daar ook eerlijk in. Boven woonden waren fijn, lekker rustig en alles. Maar er was bijna niks te doen. Er was bijna niks te doen. En moest ik het hebben, ja, dan moest ik iedere keer nou heel goed te stijgen. Dus ja, weet je wel, voor, ja, ik ga te holen en weet niet van allemaal. En dan heb ik het nu, ja, toen moest ik iedere keer weg. En nou woont je hier dus, Hé, in die straat, hé. is dat kort bij het centrum eigenlijk. Ja, ja, we lopen naar de Noordweg, Ja. we zien een week. Dus tevreden weer. Ja, Ja? toch wel. Dat we toch weer terug zien in de week. Ik ben er geboren. Ja, de kinderen heel blij. Ja, en de vrouw zei, ja, ik ben zo weer terug in het ja, ze kunnen allemaal, weet je wel. Dus toch weer een beetje toeskomen. Ja, ook. Want ik kan me nog herinneren dat je toen zei van, ja, maar ik wil het toch wat rustiger hebben. Maar het was dan misschien iets te rustig voor. Ja, voor mij niet. Ik hou daarvan, dat gaat er niet om. Maar ja, mijn vrouw, die had heel veel heimwee. Ja, en dan, ja, ze had er heel veel problemen met. Ja, dat is niet goed. En nou kunnen ze weer veel makkelijker even de stad in. Och, ja, ze vonden zich in Maastricht toch weer thuis. Toch weer thuis. En hoe is het met de hoedeleer? Goed, heel Ja? goed. Of heel goed, ik bedoel, ik heb een operatie gehad, na die uitzending van dingen. Toch niet naar aanleiding van de uitzending, hè? Dat je zoekt van de uitzending ziet de worden. werd me nooit, hè. Nee, ik heb een operatie gehad. In juni, 2 jaar geleden. 2 jaar geleden? Is Ja. dat al zo lang dat we elkaar Ja. ontmoet hebben dan? Ja, dat klopt. Echt hoor? Ja. Non de Dieu. Ja, Maar vertel, wat is er gebeurd dan? ja. Routinecontrole of... Nee, en ik merkte iedere keer dat het heel iets achteruit ging met mijn gezondheid. Ja, ik kon bijna niks meer. Als ik dan ben de fietspad en ik wou een fietsen, 300 meter, kon ze weer terugkomen. En toen heb ik een paar keer tegen een dokter gezegd en eigenlijk was het ook, denk pijn op de borst. En dan zijn we ook weer naar het ziekenhuis gegaan. Hè. Ja, en die zag, ja, ik kan dit zien, ik kan dat zien. Hartfilm een keer gemaakt. Maar daar zien ze niet alles op. Toen heb ik gezegd, ik heb het gevoel dat er toch een ergens aan de hand is. Je ziet de geloer met een echo op het hart, daar blijven. Direct daar blijven. Hartklep verkalk. Een hartklep verkalkt. Ja, Dat heb ik nog nooit gehoord. Een hartklepverkalking. ja. En wat betekent dat? Ja, er zet zich kalk af op de Nee, hartklep. en dan krijgt dat schijnbaar weer minder zuurstof en bloed aan de gaat. En dan kunt je gewoon... Ja, want die klep die werkt niet goed meer. Ja, ja. Net als in de motor. Hè? Als de Ja. kleppen niet goed Ja. werken, werkt de motor ook niet goed. Nee, hè? nee, dat klopt. En ja, dan heb ik een operatie gehad. En ja, dat is weer 2 jaar geleden. Hé, maar een open hartoperatie, dat is niet zomaar gaat, hè? Nee.
Want wie deed dat ook? Zag je, ik moest dan doorblijven voor die open hartoperatie. Ja, dan kunnen we met ons heemeken. Dan krijg je erin op dat cupje. En dan moest hij doorblijven. Ja, dan kon ze onderzoeken doen, dan krijg je dan die operatie. Dan moest ze me revalideren. Ja, hoe lang heeft dat geduurd? Ik ben nog aan de gang. Ik ben nog niet altijd wie je moet zien. En ik heb nu weer klachten. Want vanmiddag word ik weer druk. En die klachten wat ik 2 jaar geleden heb, die heb ik nu bijna ongeveer hetzelfde. Heeft dat iets te maken met het kibbeling-dieet? Nee, dat kibbeling is goed. En vet is gezond, zeg je. Daar moet je niet te veel saus op doen. Hè. Niet te veel saus. Ja, saus. Hey, maar wat zou je er dan aan de hand kunnen zien? Ik denk dat misschien, ja, we hebben veel hartkleppen. Dat het misschien met een ander weer aan de hand is. Hey, heb ik een verdikking lopen. Hey. Ik ben bij de dokter geweest. Ja, die zag dit is een spier. Dat heb ik nooit van de veur gehad. Ik wist niet dat het al spieren had, snap je? Zo dik, je kunt dat niet goed zien. Hè. Maar ja, het hart is eigenlijk een spier, hè? Ja, met dat niet van nee, tot nog een aanval. Nee. Zo'n goed hart heb je toch ook niet, hè? Denk ik. Maar mag je ook toch zorgen over? Soms wel. Soms wel. Want de kinderen zijn daar, ja, vorige week waren bij en ja, zweten. Ja, niet meer normaal. En met zo'n weer, zo we know, 30 graden plus. Het is warm, hè. Het is warm, hè. Dat belt de vrouw al. Ja, ja, ogenblik. Ja. Ja, hallo. Wat kennen, hè, midden in een interview. Is goed. Oh ja. Ja, de vergeten mensen goed, hè. Hey, en na die hersenoperatie, hè? Vlak voordat ze, dan lees ze op de tol van, komt dat menselijk gebeuren, hè? Toch? Ja. Ja. Moest ze dan nog aftellen? Ja. Ja, dan moet ze terugtellen van 10 naar... Ja. En, en dan vragen ze of ze nog in de begin zit, of de ene vraag of die kwam. Of in de begin, ik bedoel, boetje om de eens. Ja, als je het mijn lot, lig je nu gaan. Oké. En meer kunt je niet doen, Bas. Maar waar die laatste gedachten zoiets van, als ik er maar goed kom? Of had je er toch wel vertrouwen in? Dubbel. Hallo? Dubbel. En ik heb me gewoon aan die lui overgegeven. Meer kunt je niet doen. En wat was de eerste gedachte na de operatie? Weet je dat nog? Van bijkomen en zo? Nee, dat duurde een paar dagen. Ik vind dat ze weer eigenlijk hoe de dingen best. Hoe die narcose. Ja, narcose is heftig, ja. hè? Wordt het de eerste keer dat je gaans wordt gemaakt? Nee, nogal. Ja, eigenlijk wel. Ja, met natuurlijk wel. Volledige narcose? Ja, en dan wordt je aan het open gezien. Dat deed pijn. Nou dan de moest weer. Ja, alles is open geweest. En die revalidatie, hoe ging dat? Wat moest ze dan doen? Moest ze dan veel fietsen? Nee, en dan ben ik in het ziekenhuis geweest. Heb ik in de zaal een paar keer moeten rennen. En dan moeten fietsen en weet je wel, en zo gaat het allemaal. En dan krijg je 6 weken, krijg je een soort revalidatie. 12 behandelingen, zal ik maar zeggen. En de rest moet je eigenlijk toch zelf doen. Die moeten komen niet iedere dag naar de top te helpen. Hè. Ja, en vroeger fiets ik 30, 40, 40 kilometer op een dag. En nu? Dat gaat niet. Stukken minder. En dan komen die klachten terug. En heeft ze dan niet het gevoel zo van, mijn laatste oor heeft geslagen, dadelijk? Nee, dat dingen niet aan. Niet? Nee. Omdat de klachten terugkomen na die eerste operatie? Nee, ja, zo, ik bedoel, kijk, de voeten niet lekker en de wet toch, of de wet eigenlijk toch weer toch aan de hand is. Maar wat, weet ik niet. Deze heeft dit en deze heeft dat. De ene zit de beste vlees, goed, of te dik. En dan zeg ik om mijn beurt, nee dat klopt niet, want ik ben de kop van mijn gewicht. Ik ben de klein van mijn gewicht, snap je? Ja. Nou weet ik... Nee, en weet je wat er ook is? Kijk, heel veel mensen zeggen over, best niet bang voor een doet. Eigenlijk niet, want dat komt toch vanzelf. Snap je? Maar het is zeker fijn, tot die lui er allemaal zien, ik heb me toen gaan zeven gegeven. En voor de mensen die achterblijven? Ja, spanningen natuurlijk, hè. Kijk, van de ja, dat ben je ook zenuwachtig. Laten we eerlijk zien, best goed zenuwachtig. En ja, dat gaat ook heel veel door in de kop. Want het is niet niks.
Als je een keer door de huur krijgt, ja Luisa, de aanknap even verkouden, dan moest hij blijven. Mocht nog niet meer naar huis. En ik moest maandag even onderzoeken. En dat was altijd, ik mocht niet meer naar huis. Toen kom ik maandag terug, nee, ik moest daar blijven. En wanneer heb je nou de volgende afspraak? Nu vanmiddag. Vanmiddag? Ja, met een cardioloog dan. Hè. Dus ik gewoon weer kijken Ja. wat er eigenlijk een beetje wat weer aan de hand is. Maar heb je dan niet het gevoel van het kan goed zien dat ze me weer hier halen? Dat denk ik ook wel aan, want als je dich inspant, moet de bloeddruk eigenlijk omhoog gaan. En bij mij gaat het om niet. Dus het is niet wie je moet zien. Ja, maar dat denk ik ook wel eens even aan. Hè. Nou is dit een vast rondje van nog? Even een wandelingetje maken en dan neem je een bankje? Ja, ik heb vanmorgen al een beetje gewandeld en nu was het even, die me gezet te geven. Ja. Maar ik moet zeggen, het is een heerlijke plek. Hè? Ja, hij wel. Was ik wel eens heen geweest? Maurice? Nee. En dan, ze noemen het Leeuwenpark. Weet je waar dat vanaf komt? Ja, ze hebben hier wat leeuwen neergelegd. Een paar van die leeuwen gezet. Maar dat had niet altijd het Leeuwenpark geheten. Nee. Ja, dat was vroeger, je stond de gebouwen van de Plemmen, die hebben ze allemaal afgebroken. Dit was allemaal uit, dat hebben ze afgebroken. En nou is komend weekend zo geweest, is het Manus van Alles festival, hè? Ja, dat schijnt een begrip te zien heen. Ja, dat is nu voor de 17e keer. Is dat leuk? Ja. Ja? Ja, daar kun je ook leuke dingen met maken. Ja. En hoe is het met hoedelen? Gaat er nog aan, Ja? Gaat er nog aan. Dat krijg je dan niet doen, op Bas. Dat krijg je dan niet doen. Kapperstoelen opmaken was het, hè? Ja. Onder andere. Ja. Dat doet je nog steeds? Dat is nog steeds. En ja. Het zijn helemaal handig en dat krijg je dan niet doen, snap je? En ik heb je met oude dingen. Ja, nostalgie, ik vind dat zoen, snap je? Laten we hopen dat de cardioloog dat ook weet. Iets met oude dingen. Zo, Nee. dat is zeker op dat liedje. Hey, heel veel succes vanmiddag. En nou ja, het lot, het toeval heeft ons weer bijeengebracht.